Goedemorgen, het is zaterdagochtend en we gaan vandaag met Ivy iets heel leuks doen. We hebben vandaag ons debuut in het ZZ Zwaar. Vandaag wordt het weer verschrikkelijk heet, dus het is nu 6 uur 's morgens. En ik ga lekker Justy rijden, want zoals je in onze vorige vlog hebt gezien is Just ingespoten voor een schiefel. En dat is vandaag 10 dagjes geleden, dus ik mag vandaag weer lekker gaan rijden. Oké, ik zit op Justy. Daar gaan we. Dus die gereden, die was aardig onstuimig. Die dacht na 10 dagen alleen maar wandelen aan de hand, heb ik eigenlijk best veel energie. Dus die laat ik nu na het rijden nog eventjes lekker rollen. En daar geniet ze duidelijk van, want dat heeft ze die dagen ook niet mogen doen. Lekker, vriendin. Zachtjes aan, hè? Zo. Ik ga de spulletjes van Just opruimen. En dan ga ik de spulletjes van Mandone pakken, want dan ga ik die even rijden. Ja, Mandoontje was hartstikke lief. Die was vandaag voor het eerst ook met, andere paarden. Nee, niet voor de eerste keer. Voor de tweede keer met andere paarden in de bak. En dat ging eigenlijk heel erg goed. Ik heb ook helemaal niet zo heel lang mee hoeven logeren. Ik denk dat ik het even 3 rondjes heb laten draven. Even 2 keer aangaloperen. En toen was ze eigenlijk lief. Dus, nou. En dit is voor het eerst ook dat ik iets film op haar rug. En daar geeft ze ook eigenlijk niets om. Echt een heel lief paard. Mandoontje kan ook nog eventjes lekker los na te rijden. Hey, lekker rollen, vriendin. Lekker paneren. Kom maar. Toch niet zo leuk? In de paardenstal? Gaan we snel met z'n allen. Het is nu 8 uur, het is 24 graden. Mijn bijrader zegt dat het regent, maar hier niet in ieder geval. Het paard is hier, ik heb nu Just en Mandone gereden. Felicia die komt zo dadelijk om 9 uur. Die doet dan nog eventjes Major en Kier longeren. En dan alles lekker onder de slang. Dan ga ik nu eventjes naar de andere stal daar de paarden rijden. Ik dacht net eventjes, ik word helemaal niet goed. Maar toen zag ik dat het dus al 11:15 is en ik dus nog niks gegeten heb. Want met dit weer vind ik eten ook echt een opgave. In mijn belevingwereld is het dus niet mogelijk om een boterham te eten als ontbijt. Dat doe ik ze ook echt gewoon nooit. Want in mijn beleving kan dat niet. Het is natuurlijk echt heel raar, maar dat is dus gewoon zo. Dus of ik ga havermout maken, veel te heet. Pannenkoek, ook te heet. Smoothie, te veel werk. Oké, verder nog. Het is vandaag dus 3 weken geleden dat ik geopereerd ben. Ik moet zeggen, het gaat best wel goed. Volgende week ga ik weer proberen wat te doen. Ik hou deze week echt nog een beetje rustig. Dus even mijn ontbijt. Een ei met wat sla, avocado, paprika en een rijst maiswafel met amandelpasta. En dan gooi ik gewoon een beetje chiazaad eroverheen, zodat dat er een beetje aan blijft plakken. Goedemorgen, het is woensdagochtend en het wordt vandaag weer een mega hete dag. Dus ik ben gisteren naar de kapper geweest, heb mijn haar in laten vlechten. Ik denk dan heb ik ook een beetje mijn haar aan de zijkant, want daar word ik ook helemaal gek van op het moment. Sorry, het is nu 6 uur en ik ga beginnen met Just rijden. Wij zijn er klaar voor en mijn vlechten die passen gelukkig onder mijn cap. Dus daar ben ik wel heel blij mee. En als het goed is, is Robin ook al in de binnenbak aan het rijden. Dus we kunnen even samen rijden. Al mijn spullen onderweg naar Mandone's stal. Ik doe de merries zoals Mandone en Just niet opzadelen bij ons in de stal. Omdat we daar twee
hengst te hebben staan. Het is eigenlijk niet handig om daar op te zadelen, want de merries reageren daar heel erg op. Omdat de hengsten op hun reageren, die gaan alleen maar hinniken en die denken, daar willen we besties mee worden. Dus dan krijg je heen en weer gehinnik en gedoe. Daar begin ik dan niet aan. Ik ben er klaar voor. Ik hoop mijn doontje op. Ik doe er nog wel heel eventjes een stukje aan de lontje. Gewoon eventjes om te kijken of ze reageert. Ze ziet nu de spiegel. Die is heel interessant. Ben je zelf? In het begin gaat het natuurlijk met een jong paard heel erg om dat je hem aan de longeerlijn zijn energie kwijt laat raken en dan erop gaat zitten. Tegen de tijd dat ze eigenlijk al goed gereden zijn en zo, gaat het eigenlijk meer omdat je even als ruiter zijnde ziet dat hij niet op het zadel reageert. Dus dan is het nu ook even 3 keer aangaloperen en dan is het ook genoeg. Goedemorgen, het is bloedje heet. Het was vannacht ook echt bloedje heet. Het valt mij wel mee dat ik nog wel aardig geslapen heb. En dat Liv sowieso tot... Het is nu 8:30, want ik ben nu een kwartiertje wakker. We gaan de ochtend beginnen. Dus ik zal even een klein beetje laten zien wat ik allemaal doe. Dan zo in de ochtend. Nou, nu begin ik dan natuurlijk met alles tegen elkaar open te zetten. Ik zal eens even kijken hoe warm het vandaag in huis is. Het is... Het is nu al 27 graden en warm meestal nog 1,5 graad op. Oh, een ellende. Trouwens ook ellende met de... Ga lekker fietsen, schat. Ook ellende met de koelkast, want de koelkast die doet het dus niet. Hij zuigt dus niet aan. We zitten nu weer gezellig met de campingkoelkast. En vrijdag komen ze maken. Ze hebben ook een nieuwe besteld, maar die is pas ook volgende week binnen. Dus ellende allemaal met de koelkast. Ik begin de ochtend altijd even met water. Ik drink natuurlijk de hele dag uit deze fles. Dat is 700 milliliter. Dus eigenlijk begin ik er ook in de ochtend mee. En dan doe ik er eigenlijk altijd wat gember bij. Maar dat heb ik nu even niet in huis. Dus dat doen we niet. Dan drink ik deze fles meestal zo'n beetje half leeg. En vervolgens maak ik mijn papje. Dit zijn probiotica. Dit kuurtje was ik al gestart voor mijn narcose. Maar narcose is natuurlijk echt niet zo goed voor je lijf. En dat doet ook best wel wat met je. Dit laat ik dan even staan. En dan het volgende wat ik dan altijd doe is dat ik, ga ik even, ik kan dit goed uitspreken, oil poelen. Doe je een beetje olie in je mond en dan spoel je dat een beetje rond. Dus ik doe dat gewoon altijd net zo lang als dat ik dat leuk vind. Dan neem je dus gewoon een hap vet. Helpt dat tegen, nou ja, als je dat wil. Als je er iets over weet, zou ik zeggen, kijk even op Dr. Google. Oké, nou, ik neem lekker een hapje vet en dan kan ik zeg maar praten. Ondertussen ga ik dan, ik heb gisteren was ja, lieverd. Ja. Ik kom bij je, schat. Oh, ja. Wil je tv kijken? Zeker. Wil je tv kijken? Tegen 9 ben ik al psychisch verstoord hier in het huis. Liv wil tegenwoordig Boomba kijken. Nou, vind ik echt ellende, vind ik dat. Maar goed, hè. Alles voor de meisjes. Havervlokken gisteren klaaravond koud gezet. Dus die ga ik nu even maken voor Liv. En voor mij. Nou ja, dit is dan een beetje de ochtend. Dan ga ik Liv zo meteen naar de gasthouder brengen en dan ga ik lesgeven. Dus ik neem lekker een hapje vet. De campingkoelkast die werkt dus ook echt top. Mijn overnight oats die zijn dus gewoon bevroren. Ik ben op stal, ik heb lesgegeven. Het laatste stukje van het dak wordt dichtgemaakt voordat het echt te heet is om überhaupt te ademen. En nou moet ik dus gaan kijken of de golfplaten recht liggen van Paul. Dus ik heb echt een hele bijzondere taak vandaag. Oké, dan moet ik ergens gaan staan en kijken of dat aansluit. Dat was natuurlijk echt een hele belangrijke taak. Paul die is dus nu de laatste dingetjes van het dak aan het doen. Paul is mijn vriend. Noem je dat vriend? Ja, we zijn al... Hoe lang zijn we nou samen? 12 jaar? Ja, we zijn nu 12 jaar samen, maar we zijn niet getrouwd. Dus ja, dan is het eerst natuurlijk nog gewoon mijn vriend. We hebben ook 2 kinderen. Ik krijg best vaak die vraag van, heeft Steve kinderen? En wie heeft ze die kinderen dan? En is de vader van de kinderen nog wel bij de kinderen? Ja, dus dat is allemaal gewoon... Ja, ik ben nog steeds met Paul. En we hebben 2 kinderen. En we wonen samen. En nou, dat is meestal hartstikke leuk. Ach jezus, daar is die hoor. Wat is er nou weer? Nee, die gaat naar Sam. Sinds een aantal jaar werkt Paul bij mijn vader. En het bedrijf van mijn vader zit ook hier op de manege. En als er dan, weet je, als het er heel warm is. Of als er dan een keer wat op de manege gedaan moet worden. Of als het een keer een werk afgezegd wordt. Dan helpen ze
dan werken ze op de manege. Wat ga ik doen? Nou, je gaat dat uitleggen. En dan mag je even in 3, 2, 1 het eerste stukje uitleggen. En dan druk ik op de reels. Ja? 3, 2, 1. Nou, het is vandaag heel warm en het is belangrijk dat als je je paard afspuit om te koelen, dat je dat op de goede manier doet. Oké, okay, nu staat hij los. Wat ga je eerst doen? Eerst benen. Ja, dan moet ik eventjes in positie. Het is nu ondertussen dik 30 graden en het is 12 uur, dus alles gaat lekker onder de slang. Atos was de laatste, die is ook lekker onder de slang geweest. Wat wel scheelt met dit weer, kom eens even, nee, kom eens, ik wil even dat strooitje haar naar je dan niet. Wat wel scheelt met dit weer, Atos was begin van de hitte nog een beetje bang voor het water, want hij is nog niet zo heel veel onder de koude slang geweest. Ze gaan nu haast 3 keer op een dag onder de slang, dus hij geeft nu helemaal niets meer om het water. En het is nu ondertussen 2 uur, weer dik 30 graden. Daan uit. Ik moet dus allemaal pakketjes wegbrengen en ik moet boodschappen doen. Maar ja, dat gaat natuurlijk gewoon niet. Ik kan nog niet tillen en zo. Dus wat ga ik nu doen? Ik ga gewoon met een lege buggy vol met pakketjes naar het postkantoor, naar de DHL en naar de Jumbo. Het is een beetje triest, maar ja, het is wel de beste optie. Echt super handig met die kinderwagen. Ik weet, ik heb eigenlijk ook niet opgelet of iemand mij vreemd aangekeken. Want ik dacht echt, oh, kijk je me vreemd aan, dan lekker boeiend. Want ik vind het echt super handig. Even aardbeidjes gehaald. Ik heb een watermeloentje gehaald. Goedemorgen. Het is vandaag donderdag en ik sta weer eens in de keuken. Ik ben voor de meiden pannenkoekjes aan het maken. En ik ga voor mezelf even een smoothie maken. Ik heb geen idee of jullie het leuk vinden dat ik ook zo'n soort van mijn leven film. Of dat jullie zeggen, joh, ik kijk gewoon voor de paarden. Dus hou je alsjeblieft lekker mee op. Ik heb een stukje kouder. Ik heb goed geslapen. Liv heeft ook echt goed geslapen. Nu 9 uur en ze is echt net uit. Weet die niet? Ik ga een smoothie maken. Even opletten dat de pannenkoeken niet aanbranden natuurlijk. Even kijken hoor. Ik doe erin 100 gram banaan. 20 gram blauwe bessen. Oeh, nou ja, 30 gram vandaag. 100 gram spinazie. Een 1/3 avocado ongeveer. Dat is vandaag 35 gram. Een smoothie. En dan doe ik daar nog 5 gram bloemkool bij. Nee, dat vind ik niet leuk. Vorige keer deze smoothie ook zitten eten. Hoppa. Dan doe ik daar nog bij een beetje kaneel. Alles wat erin zit, behalve de banaan, is bevroren. Dus ik doe dan koud water en kookwater. Oh, je moet stekker erin doen. De smoothie is klaar. Ik top hem dan af met een beetje granola, chiazaad, kokos en cacao mix. Ik heb toch nog maar eens een beetje make-up op mijn hoofd gesmeerd. Ik heb deze Sear Fashionable koptelefoon op. Ik heb zo'n noise cancelling headphone. Ik kan daar echt niet tegen. Misschien komt het omdat ik waagziek ben dat het iets met mijn evenwichtsorgaan is, maar ik kan hem nooit helemaal op. Dus ik ga even editen en dat was dan eigenlijk het spannendste wat er vandaag gaat gebeuren. Denk ik althans, als ik verder niet meer film vandaag. En dan zie ik jullie morgen weer. Het is nu donderdag en ik ga vandaag weer op ASO. Die zijn we bezig om zadelmak te maken. En vorige keer in de buitenbak op de stal waar die vandaan komt, heb ik er al een keertje opgezeten daar zo. Oh, er zit nog allemaal pasta aan mijn gezicht. Maar ik heb geen boterhampasta gegeten hoor. En terwijl ik nu ASO aan het logeren ben, is Felicia Atos aan het klaarmaken om te logeren. Dan kan die alvast in de molen lopen en dan kunnen we na ASO meteen Atos doen. En dan doen we na Atos nog even Maizara. Hier. Kom op.
Sarah is ook lekker gelongeerd en onder de slang geweest. En die gaan we nu een singeltje omdoen. En zoals het er nou uitziet, zit alles nog zoals het hoort. Kijk nou. Ze is niet nat van het zweet hoor, maar van het afspoelen. We hebben het eerst afgespoeld en toen op stal gezet. Kijk eens even zeg. Je hebt alleen hier een beetje eraan zitten trekken. Zullen we hem lekker eraf halen? Dat ging heel goed. Dus de volgende stap is nu longeren met de singel. En dat ga ik dan denk ik morgen of overmorgen doen. We hebben met Bianca Schoenmakers hebben afgesproken op het terrein in Etten-Leur. En daar gaan we vandaag oefenen. Kijk snel met ons mee! Nou, we zijn aangekomen. We hebben Tessa Muren. En de paardjes. Icarus is hier met mij al eens een keer geweest. Dus ik ben benieuwd of hij dan nog het herkent of zo. We gaan nu lekker opzadelen. Weet je, normaal doe ik echt een half uur dressuurles. En dan, maar dan vind ik dat jammer eigenlijk het gebruik van dit parcours. Dus begin vast los te rijden. Goedemorgen, het is zaterdagochtend en we gaan vandaag met Ivy iets heel leuks doen. We hebben vandaag ons debuut in het ZZ Zwaar. En ik heb er echt mega veel zin in. Ik ben er klaar voor. Al mijn spullen zijn er klaar voor. Trainingstechnisch zijn we er klaar voor. Dus ik heb er heel veel zin in. Kijk, ze glimt als een spiegeltje. Dit is echt de hoek van vandaag. Want ik kan mijn camera in de auto echt nergens neerzetten. En ik was net voordat ik de auto in stapte niet in de gelegenheid om even op te nemen wat ik ging doen. Ik ben onderweg naar Daan. Daan gaat vandaag voor het eerst ZZ Zwaar starten met Ivy. Dus dat is een van de paarden die ze op de andere stal rijdt. Ik ben er bijna en ik ga het filmen voor jullie. Hoi. Hoi. Ben je knap? Heb je helemaal opgemaakt voor de gelegenheid? Ja? Goed hè? Zo hé. Je hebt zelfs diamant in je haar. Goed hè? Jezus Mina. En diamant op mijn ogen? Zo hé. Wauw, nou. Gouden diamanten. Thank you.
tijd voor ASO'tje. Ik ben de longeerlijn vergeten. Dus we gaan even longeren zonder longeerlijn. En dat gaat eigenlijk heel erg goed. Vorige week met Felicia samen was ik al helemaal zelf opgestapt. Dus ik heb nu eventjes een dressuurzweepje bij me. Dat ik straks opstap en dan hoop ik hem eigenlijk hier in de bak gewoon lekker zelf wat te kunnen rijden. En dan moet ik wel heel eerlijk zeggen dat hij ook wel echt verschrikkelijk dat hij dan ook echt verschrikkelijk leergierig is. Want dan zou hij gewoon in drie keer rijden, zeg maar, gewoon goed zadelmak zijn. Ik ben heel benieuwd. En als dat, zeg maar, goed gaat, van de week nog even 2-3 keer, dan kan hij misschien mee op ponykamp. Dan kan hij lekker een beetje zijn balans vinden op ponykamp in het Veluwse bos. Het regent dus echt mega hard. Ik heb ondertussen mijn laarzen uitgetrokken. Het onweert als een gek. En heel de binnenstal loopt onder water. We zijn allemaal dijk aan het maken. Oké, vandaag was wel echt een supercoole dag. Ik had het ZZ-zwaar debuut met Ivy. Ik moet zeggen, ik had wel wat zenuwen, maar kon ze eigenlijk wel omzetten in goede zenuwen. Ik had al mezelf de hele week voorgenomen dat ik alles klaar had liggen. Ik was er klaar voor. En als mensen vroegen van, oh, ben je er klaar voor? Dan zei ik ook, ja, ik heb er echt zin in. Dus ik heb wel het idee dat ik mezelf mentaal ook echt wel erop had voorbereid. Ik heb vaak de proef gevisualiseerd. En dan was daar natuurlijk vandaag het moment. Ivy ging eigenlijk heel erg goed. En de eerste proef, ja, liep eigenlijk gewoon ook heel goed. Ik moet dan een pirouette draaien. En dan, ja, een pirouette is misschien nog ietsje moeilijk. Omdat ze die kracht nog een beetje mist. Ik had één dingetje waarvan ik misschien wat beter had kunnen rijden. Ik heb dan de pirouette naar rechts. Dat vind ik zelf en Ivy best een beetje een moeilijke pirouette. Want dat is naar haar bolle kant. Uit die pirouette heb ik haar een beetje in de galop stil laten vallen. En daardoor moest ik in de contragalop door bij de A een vliegende wissel maken. En dan had ik eigenlijk niet genoeg hem weer scherp gemaakt en bovenin gezet. Ja, waar ik even die wissel net niet helemaal voor elkaar had. Ik heb wel echt allebei de series, was ik echt heel tevreden over. Want daar had ik me wel het meest zorgen om gemaakt. Of ik de series wel goed genoeg en met power ging rijden. Maar die gingen eigenlijk heel erg goed. De eerste proef resulteerde in een vijfde plaats met 61,21%. En ja, ik moet heel eerlijk zeggen, dat kan natuurlijk echt veel beter. Ik probeerde het voor mezelf een beetje rond de 65% of hoger te rijden. Maar nu voor de eerste keer zo ons ZZ-zwaar debuut. En ook voor Ivy, ja, dan natuurlijk subtop. Er zijn meer paarden. De entourage is toch wat professioneler als gewoon bij een basiswedstrijd. En de tweede proef vond ik zelf dat ik misschien iets secuurder had mogen rijden. Maar echt heel gaaf was ik eerste. 1-1-1-1-1. Had ik een eerste plaats met 61,14%. Wat wel jammer was bij deze proef. In de eerste proef had ik twee juryleden. Bij de een had ik 214 punten en bij de ander 214,5 punt. Dus die zaten heel dicht bij elkaar. Maar in de tweede proef, dan moet ik daar eventjes bij uitleggen. Zodra je subtop rijdt, zitten er twee juryleden op één proef. Dus dan zit er een jury bij de C en een jury bij de H in de hoek. Dan krijg je, zeg maar, je punten van allebei de juryleden en daar nemen ze dan het gemiddelde van. Dus dat werd in de eerste proef werd dat 61,21. En in de tweede proef had ik bij de jury bij C had ik 204,5 punt. En bij de jury bij H 223,5 punt. Dus ik had dan toch wel gehoopt dat ik natuurlijk meer bij die 223 in de buurt had gezeten. Maar alsnog was het een heel mooi gemiddelde.
En een eerste plaats, 1-1-1-1-1, met 61,14%. Dus ik ben echt super blij. We hebben 2 winsten in ons ZZ Lichtdebuut. En nu gaan we natuurlijk oefenen voor de volgende keer. Toch nog meer die proef netter afwerken. En dan steeds meer kijken dat Ivy daar meer kracht in krijgt. En ik daar natuurlijk ook beter in word met Ivy. Dat we steeds iets meer zo die gedragen draf en zo op kunnen zoeken. Wel echt heel blij dat in allebei de proeven mijn series nu heel goed gingen. Nou, we mogen wel zeggen dat dit een super geslaagd ZZ Lichtdebuut was. We gaan doortrainen voor de volgende keer. Daarna ben ik natuurlijk lekker naar huis toe gegaan. Heb ik de paardjes lekker uit de box gehaald. En toen ging het regenen. Zo hard ging het regenen. Heel de stal overstroomde. Alles onder water. Zelfs zoveel water dat het door de deur naar de binnenbak toe was gelopen. Dus we hebben ook 1 hoek in de bak. Die zat helemaal onder water. De gang was helemaal onder water. Echt alle grootte. Het kwam allemaal naar boven. Dus we hebben met z'n allen als gekken zijn we aan het hozen geweest. En we hebben nu met mest, stro en dekens en dekjes. Alles wat we konden vinden. Wat oud en vies was. Daar hebben we dijken mee gemaakt. Dat mocht het vannacht nog harder gaan regenen. Of nog weer een keer zo hard gaan regenen. Dat we dijken hebben liggen. Dat het niet allemaal naar de stallen van de paarden toe loopt. En dan is dit alweer het einde voor deze week video. Superleuk dat jullie hebben gekeken. Vergeet vooral volgende week niet te kijken. Dan gaan we 2 superleuke dingen doen. Dat ga ik natuurlijk niet vertellen. Dat is nog een beetje een verrassing voor volgende week. Dus vergeet niet te kijken. En tot de volgende keer. Doei! En vergeet niet te liken en te abonneren. Doei!